heel speciaal. Dus kom naar Smurf, een lang Smurf mee met het verhaal. Met de grote Smurf, de bril Smurf en de lol Smurf. De muziek Smurf en de smul Smurf en de vrolijke Smurfin. Met de mopper, de natuur en uit je bol Smurf. En met Gargamel, je kent hem wel, die gaat er tegenin. Hey, kom naar Smurfenland, welkom allemaal. Ja, kom naar Smurfenland, een land van pracht en praal. Hey, kom naar Smurfenland, het is hier heel speciaal. Dus kom naar Smurfenland, Smurf mee met het verhaal. Ik zoek de smurfomatische smurf later. Als dat niet lukt, is het met de smurfen gedaan. Daar is hij, de smurfomatische smurf later. Ik moet hem zien te starten. Oh, maffe machine. Haast je knutsel. Je bent te laat. Je zal de smurfen nooit redden. Nooit. Haast je. Het ontbijt staat klaar. Oh, het was maar een droom. Smurf zei dank. Maar wat een droom. Haast je. Smurf met zijn wafels. Eet ze nu zo warm zijn. Oh, nog steeds hetzelfde dorpje. Maar wat zou die droom toch betekenen? En toen veranderde mijn standbeeld in dat van Gargamel. Oh, en wat gebeurde toen? Ik werd wakker. Oh, dat is inderdaad een rare droom. Wat zou het betekenen? Was dat standbeeld in werkelijkheid niet van mij? Het is duidelijk dat Knutsel leidt aan een uitvindersbrein. Een aandoening die gesmurfd wordt door te veel denken. Ik trouwens heb niet dat probleem waarmee je maar ziet dat mijn brein verheven is boven dat van Knutsel. Nee. Dromen geven inspiratie. Ze zeggen wat ik moet schilderen, het kleurgebruik, alles haast. Ik ben een artiest, dus ik luister. Ja, dat moet het natuurlijk zijn. Die droom heeft mij gezegd dat ik mijn meesterwerk moet smurfen. De grootste uitvinding in de geschiedenis van de smurfen. Ah, wist ik maar wat het was. Of hoe het te maken. Dit deel van mijn anti-smurfspuitformule is heel belangrijk, Azrael. 1 druppel te veel kan een ramp worden. Kom, wie is daar? Een pakje voor hem. Voor mij? Een pakje van mami. Oh, golly. Wat zou het zijn? Ah, er zit een briefje bij. Mijn lieve gemeene zoon. Wat lief. In bijgaande zak zal je enkele uiterst duivelse zaden aantreffen die je kunnen helpen de smurfen waarover je altijd zo klaagt uit de weg te ruimen. Liefje afschuwelijke, etcetera. Oh, ik wil het zo graag proberen. Mami kennende moet dit geschenk hoogst interessant zijn. Bah, nog niks. Weer een van mami's belachelijke. Wat staat daar? P.S. Je moet ze ook water geven, grote suffert. Oh, ja, natuurlijk. Ja, dat wou ik ook net gaan doen. Iedereen weet toch dat zaakjes water moeten hebben. Ja, mami, help! En toen hield de droom op, grote smurf. Maar ik weet hem nog precies, ieder detail. Zeg, dat is een heel erg interessante droomknutsel. Ik ben ervan overtuigd dat ik die machine moet smurfen. Ik rust niet voordat ik hem heb gemaakt. Dat lijkt me haast een roeping die je hebt gesmurfd, hè? Ik vind dat je eraan door moet werken. Ik doe vandaag je klusjes wel. Oh, dank u, grote smurf. Daar zult u geen spijt van krijgen. Ziezo, dat was van de laatste. Stel je voor, Azrael, stel je eens voor wat er gebeurt met die ellendige smurfen als ik dit toverzaad over het smurfenbos ga uitstrooien. Steeds minder zonlicht zullen ze krijgen. Hun smurfbedden zullen afsterven. En dan is het uit met die ellendige smurfen. Oh, mami's zijn toch zo lief. Ja. Wacht eens.
Hoe verspreid ik dat o zo vernietigende zaad? Natuurlijk, we moeten de lucht ingaan, Azrael. En strooien het zaad voor de smurfliquidatie. Uit mijn oude hete luchtballon. Oh, nou ik eraan denk, er was een veer. Ik wil een goede smurfige veer. Dit mag ik wel lenen van Potigen. En nou nog een lange smurfige holle buis of zoiets dergelijks. Prachtig! Nou heb ik nog maar een paar dingen te smurfen. Zoals dat kleine wielboutje. Oh ja, en dan als laatste... touw! Kom mee, halsstarrig klein beest. Ik betaal jou een uurprijs, dus je zorgt maar dat je voldoende vuur bij je hebt. Het is goed, bewaar het voor mijn ballon. Daar gaan we, de een zaait kwaad en de ander zal het oogsten. Zeg, wat is dat voor een vreemde vogel? Geen idee, maar beter één vogel in de hand dan zo groot in de lucht. Vlieg, vlieg, mijn lieve zaadjes. Bij de eerste regenbui groeit het onkruid steeds hoger en verstikt het leven van alle smurfbessengewassen. Ja. En nooit zullen we meer hun irritante giechelstemmetjes horen. Azrael, wat krijgen we nou? Au, au, au. Nou, ik heb tenminste mijn toverzaad gezaaid. Oh, dat is zeker het Knutsels droommachine. Het lijkt wel of die machine van Knutsel iedere minuut lelijker wordt. Ja, en van al dat gehamer. Kom ik niet in slaap. Hippel, luilak en klungel, kunnen jullie iets voor me doen? Smulsmurf wil smurfbessen voor het eten. En mijn grote smurf, onze klusjes hebben we al lang gesmurfd. Behalve Knutsel, die voortdurend maar zit te spelen met die rare machine van hem. Nou, nou, smurfjes van me. Elke smurf moet de kans krijgen zijn droom te verwezenlijken. Als een dromend smurf tot scheppen inspireert, moeten we hem zijn gang laten smurfen. Ja, ja grote smurf. En pas op in het bos, smurfjes van me. 98, 99 en 100. Ik moet nog meer smurven, geloof ik. Alle smurven nog aan toe. Iemand heeft er aan mijn apparaten moeten zitten smurven. Wie kan er nou een van mijn veren weggesmurfd hebben? La, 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 la. Zeg, wat is dat nou? Iemand heeft het wielbootje eruit gehaald. Wie zou dat nou hebben gedaan, zeg? Tijd om te lunchen. Wat is het fijn om iets te kunnen doen tussen ontbijt en avondeten. Ik steek er vast de oven aan. Wat is er met die oven aan de hand? Brand, brand. Ik bedoel, water, water. Oh nee, iemand heeft de touw weggehaald. De smurfen brandweer, joehoe. Blijf pompen, Potige. De brand is al bijna geblust. Stop maar, stop maar. Nou, het was alleen maar veel rook, hè? Poeh, dat scheelde weinig. Hoe kan dat toch wel? Hé, mijn pijp is plotseling verdwenen. Vraag maar een Knutsel of hij een nieuwe maakt. Och, mooi. De brand is alweer geblust, Schilder. Ah, oui. Zo zie je maar hoe onmisbaar de smurfenbrand weer... Ah. Huh? Sacré Pompidou. Oh jee, grote smurf. Knutsel. Knutsel! Kan jij me helpen, Knutsel? Iemand heeft mijn fornuispijp weggesmurfd en... daar is die, gevonden! En daar is het wielbootje van mijn kruiwagen. Dat is er dus gebeurd met mijn veer. Ik zal jullie een nieuwe smurfen als ik klaar ben met mijn smurfomatische smurfalator. En hoe denk jij dan dat ik eten moet klaarmaken als jij mijn pijp niet terugsmurft? Mijn kruiwagen is veel belangrijker dan die hobby van jou. En ik wil mijn veer terug. Wat smurf, daar is toch nou een manier van... Kom toch, smurfjes van me. Wat is er aan de hand? Knutsel. Eén tegelijk, één tegelijk. Grote smurf, grote smurf. Jij ook, schilder. Wacht nou maar rustig je beurt af. Maar grote smurf. Er komt regen. Ah, juist wat mijn smurfbessen nodig hebben. We moeten gaan schuilen.
Wel heb ik van mijn smurfen. Dan, mijn smurf onder die paddenstoel tot de regen ophoudt. Vlug, smurfjes van me. Klim op de smurfomatische smurfolator. Oh, nee. Help, help. Vlug, Brilly. Klim, klim. Dank je, potige. Je kan erop rekenen dat ik je ook te hulp zal komen als je voet verstrikt raakt in dat vreselijke onkruid en... Maar wacht op mij! 95, 96, 97, maar 98 smurfen. Wie is er niet? Grote smurf! Smurf, zei Tank. Kom maar, smurfjes van me. Alleen hier is het veilig. We zijn er allemaal, grote smurf. Mooi, dan is iedereen er veilig en wel. Hé, hey, het regent niet meer. Nou, wat moeten we nu doen, grote smurf? Eerst even een tukkie doen. Alle smurfen. Dit is schitterend, knutsel. Dus hiervoor was jouw smurfomatische smurfolator de hele tijd bedoeld. Ja, en zo kan je hem besturen. En met deze hendel krijg je meer vaart. Hij doet het. Hoera! Schitterend. Nog één keer om het dorp heen, knutsel. Dan zijn we ook verlost van het toveronkruid in het bos. Het lukt, Azrael. Precies zoals mami heeft voorspeld. Ja, wat is dat? Oh nee, het is niet waar. Weg, Azrael. Weg, weg. Hoe is het mogelijk dat die rottige kleine beestjes die machine zo snel gebouwd hebben? Ze komen niet meer. En als blijk van waardering voor de nieuwste uitvinding van Knutsel... en om goed te maken dat we hem hebben verdacht... lang leven Knutsel! Hoera voor Knutsel! Hoera voor Knutsel! Hoera voor Knutsel! Nou komt mijn droom toch nog uit...